Martin Adams wint Hal Open Darts. Ruben uit Blitterswijk winnaar voorleeswedstrijd. Het is vandaag 23 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. Door het zeer goede presteren van Raymond van Barneveld en Michael van Gerwen is de dartsport in Nederland bijzonder populair. In plaats van voor de tv kon je deze sport afgelopen weekend van dichtbij bekijken tijdens de Hal Masters en de Hal Open Darts. Afgelopen zaterdag en zondag stond de evenementenhal weer in het teken van de darts. Op zaterdag de Hal Masters en op zondag de Hal Open Darts. Dit toernooi werd vorig jaar voor het eerst georganiseerd en kwam als vervanging van de Mariflex Open op de dartskalender. Door het succes van vorig jaar verscheen het toernooi dit jaar weer op de dartskalender. Organisator Peter Bartels kan weer terugkijken op een succesvol evenement. Absoluut. Dit jaar nog een groter succes als vorig jaar. En we hebben vorig jaar als testcase gebruikt. Dus als vorig jaar niet goed was geweest, dan hadden we dit jaar geen toernooi gehad. Maar ik moet zeggen, wij pakken altijd als evenementenhal heel graag dit soort toernooien op. Dit soort evenementen. Dus hoe des te groter, des te beter. Hoe is het toernooi tot dusver verlopen? Ja, super. We hebben heel veel mensen ook vanuit Engeland hier gehad die hoog in de BDO-bond darten. Deze mensen zijn super tevreden en als de darters tevreden zijn, dan zijn wij ook tevreden. En ja, de gedroomde nummer 1 staat dadelijk weer in de finale. 904 deelnemers probeerden zo hoog mogelijk te eindigen in Venray. Met 2 keer een singeltoernooi konden de deelnemers punten verzamelen voor de Lakeside en voor de Final Masters, welke in Zuiderduin gehouden wordt. Heel veel spelers, heel veel buitenlanders van Duitsland, Denemarken, Engeland. Ik geloof zelfs iemand uit India hier was, veel Belgen hier en uiteraard heel veel Nederlanders. Trekt dit evenement genoeg bezoekers? Mag altijd meer. Iedereen mag gratis komen kijken. Het is een gratis evenement, gratis parkeren, gratis entree. Consumptieprijzen zijn zeer schappelijk, dus als iedereen wil komen kijken, het mag altijd meer. Er mogen dan wel meer bezoekers komen kijken. Aan deelnemersveld heeft het toernooi geen gebrek. Wist Martin Adams vorig jaar in de heren enkel te winnen, voerde Deta Hetman de lijst aan bij de dames. Dit jaar ging de winst bij de dames naar Eileen de Graaf. Voor Eileen een mooi toernooi. Ja, super. Goede organisatie en ja, de hele wereldtop is er. Dus goed deelnemersveld. Helemaal super geregeld. Ben je tevreden met de overwinning? Ja, absoluut. Ik had het niet verwacht. Ik bedoel, van de eerste 5 legs verlies ik gewoon. En daar staat ze gewoon super te gooien. En daarna kom ik gewoon echt meer in mijn spel. En winnaar vervolgens dacht ik 6 op rij. Dus ja, tijdens de partij had ik het nog niet verwacht. Maar ja, nu ben ik er helemaal blij mee. Geweldig, echt. Ik had het niet verwacht. Ben je volgend jaar hier weer? Ja, absoluut. Ik bedoel, van het titel verdedigen, dat is altijd wel leuk. En het is gewoon een goed toernooi, goed deelnemersveld en goede punten voor de wereldranglijst. Dus kan niet beter. Bij de heren mocht Martin Adams zich de winnaar van 2015 noemen. Voor de tweede maal won Martin Adams in Venray. De winst is voor de darter niet de enige reden dat hij naar Venray komt. It is a great tournament. It's been put on in a fantastic venue. One of the best venues we play in through the course of a year. Long may it continue, and I hope it's here for many years to come. You won 2 times in a row. Congratulations. You must be satisfied. I'm very, very, very happy to win it twice. I mean, you're very happy just to win it once, so to win it 2 on a spin twice is really, really good. So back for the hat-trick next year. Martin Adams komt graag terug voor de hat-trick. Maar komt er een derde dartstoernooi in Venray? Ook na dit tweede toernooi kijkt de organisatie alweer uit naar 2016. We hebben nu al genoeg ideeën om volgend jaar wederom dit toernooi te organiseren. En we gaan er zeker mee door. 180. Ruben Hartgerink van basisschool Sint-Anna uit Blitterswijk is een van de provinciale finalisten van de nationale voorleeswedstrijd. Hij won zaterdag samen met 2 anderen de halve finale in Kunstencentrum Jeruzalem. Het was muisstil in de aula van het Kunstencentrum.
Alle vaders, moeders, opa's en oma's luisterden aandachtig naar hoe de 13 halve finalisten een fragment uit een zelfgekozen boek voorlazen. In totaal deden 6 scholieren uit de gemeente Venray mee. Roos Klappers van basisschool De Meent uit Leunen mocht het spits afbijten. Zij las voor uit het boek Stoute Hendrik verkoopt zijn broertje. Wat doen jullie? Vroeg Margriet Mopperpot. Ja, Hendrik, wat doe je? Vroeg Suzanne Zielpruim. Het gaat over Hendrik, dat is een heel stout jongetje. En hij beleeft allemaal kwaadaardige verhalen. En wat heb jij net voorgelezen uit welk stuk? Waar ging dat over? Dat stoute Hendrik zijn eigen broertje verkoopt. Waarom heb je voor dat boek gekozen? Omdat ik het een heel grappig boek vond. En ik vond het zelf ook... Ja, ik vind het zelf ook heel leuk om grappige boeken voor te lezen. Dus ik dacht, dan pak ik dat boek. Hoe vond je het vandaag gaan? Ik denk best wel goed. 4 euro? Dat was meer geld dan dat Hendrik ooit had gehad. Hij was rijk. Goed, zei Hendrik. Een andere deelnemer uit de gemeente was Ruben Hartgerink van basisschool Sint-Anna uit Blitterswijk. Hij was behoorlijk zenuwachtig, maar keek tevreden terug op zijn voorleesoptreden. Geen slijdings op een scootmobiel zetten en startte de motor. Waar ging zijn vredesnaam naartoe? En nog belangrijker, waarom was ze uitgedost als een ninja? Ja, het was heel erg leuk om te doen. Ja, ik heb ook veel geoefend, dus het ging al vrij goed. Uit welk boek heb jij voorgelezen? Uit Oma Boef. En waar gaat dat boek over? Over een oma. Die is eigenlijk een boef, maar dat vertelt ze tegen helemaal niemand. En waar ging jouw stukje over, waar je uit hebt voorgelezen? Dan gaat haar kleinzoon gaat proberen te ontdekken of zij een boef is of niet. Waarom heb je juist voor dit boek gekozen? Nou, het is heel spannend, maar juist op de spannende momenten is het ook weer heel grappig. En wat is er zo leuk aan voorlezen? Je kunt je relaxen helemaal en heel leuk om ook te laten zien wat je kan. En ja, soms is het is heel leuk om te doen. Ben, fluisterde oma, wat doe jij hier? Het geheel werd aan elkaar gepraat door professor Weet ik Veel, die iedere voorleeskampioen wat vragen stelde. Tijdens het juryberaad deed deze professor met alle deelnemers ook een quiz. En na een middag luisteren naar mooie verhalen werden de 3 provinciale finalisten bekendgemaakt. En dit zijn Iris uit Ottersum, Alejandro uit Mook en een deelnemer uit de gemeente Venray, namelijk Ruben. En hij was blij verrast toen hij zijn naam hoorde. Ik was echt heel blij, heel blij. Ik liet het misschien niet merken, maar ik was echt heel blij. Wat ga je nou doen om het te vieren? Ik denk met mijn vader en moeder lekker thuis feest vieren, ja. En nou mag je dus door naar de volgende ronde. En dan word je beoordeeld, hoorde ik, door Jacques Vriends. Hoe vind je dat? Dat vind ik echt heel leuk. Ik heb ook veel boeken van hem gelezen, dus daarom vind ik het ook erg leuk dat ik door hem nou beoordeeld word. Hoe ga je je voorbereiden op die volgende ronde? Heel veel oefenen, zeker. Ja. Het drietal strijdt op 13 april in de Oranjerie in Roermond tijdens de Limburgse eindstrijd. De landelijke finale is op 27 mei in de Tivoli in Utrecht. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog en er zijn brede opklaringen. Het koelt af tot aan het vriespunt. Morgen overdag blijft het droog. Er zijn opklaringen en er is bewolking. Tijdens zonnige perioden komt de temperatuur uit op zo'n 10 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot morgen.